Well, welcome. Maagd mensen. Oh, mooi, mooi, mooi. Gefeliciteerd. Je bent, ik denk dat is de 22 of zo. Van de maand is je verjaardag. Oké, jullie Maagd mensen hebben de zware van de waarheid. Omdat jullie Maagd mensen gaat de zware van de waarheid verbruiken in order om een situatie in balance om te brengen. Dus gebruik de zware van de waarheid, oké? In your house is a beautiful, beautiful, absolutely fabulous, fantastic, mooi. In your house is over de liefde. Heel veel van jullie mannen, nieuwe liefde komt in je leven. Jullie maagdman en vrouw is op zoek nieuwe liefde. Kom in. Sommige van jullie komen achter dat daar zijn meer mensen dat hebben ze ogen op jou. This is a positive month, Maagd mensen. Oké. Dus in de eerste week, je wordt succesvol. Overkom je vijand. Je vijand is een boodschatter of een Leo. Some sort of a good news come in. Iemand laat je weten dat die hebben zijn ogen op jou. Positive alignment van energy. This is een week waar, een maand waar nieuwe liefde. Misschien ga je op vakantie. Je gaat even heel veel mensen ontmoeten. Laro de Thief is in je tweede huis. De tweede huis van geld. Een koppel heeft een heleboel geld opgelegd. A corporation institution gaat nou recognize wat this couple heeft gedaan. Ik ken dat je hebt een zaak en een couple kunnen copy of date iets dat was niet van toepassing. It is a co-worker in a corporation institution. Laro de Thief is in je tweede huis van geld. Pas daarop. An override institution now recognize what was on the hand and excuses. And ik zie some sort of a help come for jullie vrouw en je kinderen, okay? That is positive. Logens and deceptiveness is now tot een eind gekomen over some sort of a documentatie voor een house. A tower moment. De rechter staat hier. You successfully overcome a steer person. Huge success. A steer person gaat sommige van jullie helpen. And a tower moment for a man. Deze man kan jouw man, je ex, je partner. Deze man heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze man wordt nou gepakt bij karma. Heel veel van jullie maagdman, als je hebt iets gedaan dat was niet door de bocht. Je have creëerd some sort of a diefstal, some sort of a oneerlijkheid. Hier, jullie maagdzakenman, moet je karma nou clearen. Als jullie maagdmensen is aan het scheiden of scheiding of dat soort van dingen. Tower moment voor je man. Je man nou recognize, je man nou recognize dat I have zichzelf uitgespeeld. Oké. Dus je wordt successful over groot diefstal surrounding a corporation institution waar ik ken dat iemand bij dit is iets wat ik moet even uitleggen. Daar was een situatie waar sommige van jullie had some sort of a problematic situatie in a corporation institution. Okay. En wat is nou gebeurd is dat mensen gaan de waarheid zien. So it says documentatie was geschommeld. Okay, documentatie was geschommeld. En mensen krijgen nou inzicht en komen nou achter en recognize wat is gebeurd. Okay. Nou, dit is best wel goed, omdat mens kan nou zien wat precies is gebeurd. Dus is een situatie, dames en heren, dat a corporation gaat nou recognize dat iemand in een huge corporation have geschommeld papier en documentatie. Die hebben een rammelie of wat boodschappen gepakt en kom achter de geheim van deze persoon. Hoe deze persoon falsify
data en informatie, access data en informatie van andere mensen. En het is een situatie waar een vrouw was ergens anders, een vrouw betaalt belasting in 2 landen, een vrouw data en informatie was gedeeld door een andere persoon. Dus iemand laten één naam is afgevallen en geef een andere persoon je naam en data en informatie en alles over je ouders. En mensen gaan nou recognize wie het gevraagd voor data en informatie is. Zoiets als je tax, je belasting van een ander land was gedeeld door iemand anders en die gaf iets aan iemand anders. En mensen gaan recognize degene dat heb je opgemaild en vragen voor de data en informatie. Die gaat nou echt gaan checken wie access de data en informatie. Degene dat access de informatie en hoe iemand kunnen zoveel data en informatie van jou kunnen gedragen. En mensen gaan nou recognize dat iemand in een corporation institution heeft e-mail en gevraagd voor data en informatie van jou. Jij denkt dat de e-mail komt van dat corporation institution, maar de vrouw heeft een false identity, een false e-mail om te connecten met jou en krijgt je data en informatie. En mens gaat nou recognize, want is een situatie waar je was in een ander land, je betaalt belasting in Nederland, je komt terug naar Nederland, mensen vragen je op voor data en informatie, maar het was niet de juiste mensen, omdat daarna krijg je een grote aanslag en je denkt, wat is dit? De vrouw had gezegd dat ik hoef niets, omdat ik was in een ander land. En je recognize een oplichte partij waar mensen kopieën data en informatie. Gaf het aan iemand anders. Zodra iemand anders kunnen data en informatie van jou hebben. Dus mensen gaf je persoonlijke informatie en data aan iemand anders. En het komt best wel uit, oké? Touw moment. En je hebt succes over je vijand. Nieuws komt binnen. Omdat mensen nou recognize wat een boodschappenvrouw heeft gedaan. Een boodschappenvrouw heeft falsified. Creëer some sort of an e-mail. Vraag iemand om te vragen voor data en informatie, documentatie. En gaf het je data en informatie aan iemand anders. En die gaat het nou recognize. Een huge diefstal is nou opgepakt. Een koppel wordt opgepakt. Omdat een koppel dat run een corporation institution wordt opgepakt voor diefstal. Van heel veel geld. Oké? An override institution now recognize the foul play van een family. Okay, en wat de family heeft gedaan. Ik zie dat jullie maakmensen staan stevig in je schoenen. Zodra een problematische situatie kunnen oplossen. Het houdt een moment omdat de geheim van je man of je partner is nou out. De geheim van de family is nou out. Mensen nou recognize wat een family heeft gedaan en hoe een family een situatie gecreëerd. Dames en heren, de deceptiveness en de leugens. Je wordt succesvol overkom een man. Whoever deze man is, deze man kunnen proberen some chaos te creëren voor jou. Je overkomt deze man en de chaos. En het is een situatie waar een man mastermind een plan en creëer een heleboel aantreksituatie. Een heleboel aantreksituatie, maar je overkomt dit. En het is omdat mensen zitten bekijken deze persoon. En mensen recognize dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. En zo komen jullie, maak mensen uit deze problemen. De waarheid is nou verteld over iemand en some sort of een liefde, affair in een andere plaats, een andere city. Oké, het komt uit. Nieuwe liefde komt binnen. Heel veel van jullie hebben heel veel mensen die hebben ze ogen op jou, maar je was niet van op de hoogte. Mensen nou recognize de geheim van een ramly of boodschap person dat heeft iemand in een corporation of zelf een e-mail gemaakt. Vraag iemand voor zijn documentatie en iets van een ander land. Toen de tijd dat de persoon daarin zit. En gebruik het en geef het aan een tweeling. En nou mensen gaan nou achterkomen hoe een tweeling kunnen so much
data en informatie van een persoon en double up de data en informatie van een persoon, omdat deze boodschappen, rammeling of boodschappenpersoon in de overheid institution, gebruik iemand daar om e-mail te sturen aan iemand, vraagt de persoon voor zijn data en informatie en gaf het aan iemand anders. Waarom werk je in de overheid institution? Je bent echt een criminal. God, je spoort echt niet, mevrouw. Jezus Christus, wat voor haat kan je aftekenen aan andere persoon? Een andere persoon dat je gaf. Een andere persoon data en informatie. En wanneer de persoon is echt, de persoon stond stevig in zijn schoenen. Ze is eigenlijk een oprecht. Ze gaf de documentatie en informatie. En jij, door je leugens, door je leugens, omdat de persoon komt terug en zegt, luister nou, ik heb gezegd dat de tweede naam moet niet weggehaald van mijn naam. Het is een situatie, dames en heren. Een vrouw ging haar paspoort vervangen in 2012. In 2012, de vrouw is ook naar de Verenigde Staten gegaan. En die adviseert, als je komt thuis, je moet in de resident line gaan staan. Oké? De vrouw ging haar paspoort veranderen in 2012. 2012 is een jaar dat zoveel dingen is gebeurd. En ze gaat daar, de vrouw zegt, ja, je hebt deze naam niet meer nodig, omdat je bent een Nederlandse. Dat heeft niks mee te maken vanwege dat de vrouw, ouders in Amerika, hebben de last will en testament op haar naam zo gemaakt. Dus wat is in Nederlands, moet in de Verenigde Staten. En deze vrouw dat werkt in this instinct in, recognize dat daar is een gat in de wet, oké? En wat ze zegt tegen de vrouw, je hebt de Dutch naam niet meer nodig. Ze laat het vallen in de vrouw paspoort, oké? Maar wat ze niet snappen, is dat Amerika had al de data en informatie. Dames en heren, als je weet, de mensen dat creëren chaos in je leven, is hetzelfde mensen dat is in plaats gezet om jou om te helpen. Oké? De persoon ging naar de Verenigde Staten omdat de persoon ouders zijn Amerikanen. De vrouw recognized wat is gebeurd. Ze laat de naam afvallen. De vrouw ging weg. Ze scande de paspoort. Het paspoort zei, welke nationaliteit ga je op reizen? Oké, het is al in de datasysteem. En dit is waarom ik zeg tegen jullie. Alleen een advocaat of een overheid institution, iemand dat werkt in een overheid institution, kan de data en informatie van iemand onderzien. Omdat die vrouw zakt de informatie in de computer. En daarom laat ze de Dutch naam vervallen. En de vrouw ging naar Amerika en ze recognized, de advocaat zegt tegen haar, luister nou, toen je moeder overlijden, je paspoort zegt zo. Waarom is die Dutch naam vervallen van je paspoort? Dat is hoe mensen duplicate je data en informatie. En dit is een criminal vrouw. Oké, en weet je wat het is? Dames en heren, alles wat ik heb, bekijken. En de mensen, ik zeg toch, die mensen die doet deze criminal offense, is de mensen dat zit in overheid institution dat moet jou helpen. Dus ik zit niet te lullen uit mijn bek. Ik weet wat ik zit om te onderzoeken. En is toen, die vrouw zit in de Verenigde Staten. De advocaat zegt, ja, je ouders was overlijden. Die erfenis was geadministreerd. Je naam in je paspoort in de tijd. En daarom ik zeg tegen jullie, hou je original, je oud paspoort. Vraag ze, mag ik het alsjeblieft? Het is wettelijk verplicht dat de gemeente die boort gaten, 3 gaten in je paspoort, vraagt ze terug. Oké? En dat is hoe de vrouw, want de advocaat zegt, nee, ik administratie wil. Je bent een American citizen. We weten dat je woont in Nederland. En dat is al de vrouw recognized. Dat in 2012 de vrouw verlaat de Dutch naam van de vrouw. Omdat de vrouw ouders zijn Amerikanen. De laatste wil en testament was gebruikt en geschreven in alle naam. Dat is de Dutch naam en de Engels naam.
En die vrouw laat de naam vervallen. En is toen de vrouw zit in de Verenigde Staten. En is daar en zie en achterkomen. Mijn ouders informatie, mijn informatie, mijn kind informatie is verbruikt. Die mensen recognize wat die vrouw heeft gedaan. En de advocaat zegt, je moet even, als je bent weer terug, even kan vragen, waarom was de naam vervallen van je data en informatie? Dames en heren, mensen weten echt de gat in de wet. Als die zien dat je hebt dubbele naam of dubbele nationaliteit, dat is hoe die dubbele informatie en gaf het onze criminal mensen. En dan laat jij moeten sweaten en vechten voor je eigen identity. Het is niet alleen in Noord-Amerika, het is overal in this world. En dit is wat ik laat je zien. Er is niet iedereen die werkt in een overheidsinstantie is eerlijk. Oké, omdat de vrouw komt en ze moet het terug even gaan schrijven. Kan je even uitnodig uitleggen van wekens door dat dit is de situatie in Amerika. Hier kom ik teken op. Oké, omdat, en ik weet niet wat voor jaar is 2012, maar 2012 was een jaar van alles wat kunnen slecht zijn. En weet je, dat was wanneer van 2012 zal daar de shift van frequency en alles. En je kunt het best wel zien. Want je kunt gewoon kijk even boven en je ziet de stralen van de licht, weet je. Omdat de verandering van de aarde komt in. En de stralen van de licht. 2012 is wanneer alles dat kunnen slecht in mensen. Ga even terugkijken. Kijk 2012. Alles ging slecht, dames en heren. Iedereen recognize. En zo komt de mensen recognize. Another person could have so much data en informatie. Nou, luister nou. En ik heb een vraag voor jou, mevrouw. Ik heb echt een vraag voor jou. Wauw. Wat heeft deze vrouw in Gods naam gedaan tegen jou? Waarom? Jij zag de vrouw met haar gebeurde rechten. En jij kunt zulke dingen doen. Gewoon om geld te verdienen. En iemand anders. Die vrouw data en informatie. De vrouw heeft keihard gewerkt. Met alle de moeilijkheden in de vrouw leven. Ze heeft nooit gezegd, kan je mij helpen? Waarom? Wat voor haat heb je? Waarom ben je op de plekje waar je bent? Oké? Dus mensen, mag mensen, er is iets met het huis. De rechter gaat echt, de huis wordt verkocht. Of de rechter gaat zeggen, hey, it was fraud in the beginning. Maar dit zit niet goed, Maagd mensen. Het zit niet goed. Het zit niet goed. Maagd mensen, het zit niet goed. Oké, dus Maagd mensen, je kwijt. En weet je wat het is? Je verloor helemaal. Oké. Maar wat is goed is dat je gaat jezelf genezen. Je gaat jezelf genezen van een relatie. Je gaat recognize, hey, ik ga mezelf echt genezen van deze relatie. Ik zie als steerperson ga je helpen. Helpen om je te laten zien, hey, daar is beter, oké? Ik zie je staan stevig in je schoenen, dat je wil je geld terug. Ik zie dat sommige van jullie gaat even bekijken iemand dat heb je onterecht gedaan. Hoe deze persoon in elkaar stutten. Het noemen karma, oké? Maar deze situatie is nou een corporation institution kan nou echt zien wat deze vrouw heeft gedaan. En dan de vrouw gebruikt iemand anders in de corporation institution om de vrouw data en informatie van de Verenigde Staten via e-mail te sturen. De spreadsheet, de income tax bewijs van Amerika aan iemand te sturen daar. Zodra ze kunnen het aan iemand anders geven aan de tweeling. Oké? Ik bedoel, wat besef je vrouw?
Wat besef je? Wat voor haat? Wat voor kamer heb je met deze vrouw? Wat voor kamer heb je met deze vrouw? Dat je bent zo ver gegaan. En jullie denken allemaal dat die vrouw zit om. Oké. Hier. Oh. Shit, man. Dames en heren, mensen kan je gewoon haten. Voor de manier hoe je loopt. Wat je dragen. Wat je hebben. Hey, luister dames en heren. Niet iedereen lacht op zijn rug voor iets. Daar zijn mensen dat is opgebracht om echt keihard te gaan studeren en werken voor wat ze wil. En daarom mensen willen ze informatie en data niet weggeven aan iemand anders dat heeft echt geen ambitie om iets voor zichzelf te gaan opbouwen, oké? En dit is waarom ik zeg tegen jullie, ik ben de enige persoon, ik ben de enige kind. Oké? Wanneer een ander kind gaat spelen, ik zit met mijn vader chess om te spelen. Weet je waarom? Omdat hun weet dat hun zullen snel overlijden. En ik heb niemand. Dus die leert mij om slim te zijn, dus je kan door het leven. Ja? Mijn moeder is, weet je, die vrouwmoeder is overlijden van kanker. Die vrouw alleen. Iedere keer op en in van Nederlands naar Amerika. En je gaf de vrouw dood, moeder informatie aan iemand anders. Hoe de fuck ben je? Oh my god. Godver. Ik bedoel, je beseft jezelf niet, vrouw. Je bent disturbed. Oké? Niemand doet dat tegen een andere persoon. Wat besef je daar nou? Het is niet your American citizenship. Oké? Je hebt niks hier te maken. Die vrouw heeft je niks tegen jou gedaan. De vrouw heeft gewoon haar leven goed gepland. Ze heeft ambitie. Ze heeft de taal geleerd. Ze heeft opnieuw gestudeerd. En jij denkt dat de vrouw data en informatie wordt gedeeld aan iemand anders? Oh, kom op, vrouw, weet je. Zo brutaal. Brutaal. Oh my god. Nou, maak mensen, dames en heren, maak mensen, whatever the issue en de problemen is, ik zie dat je gaat even opgeven deze person. Je gaat zeggen, luister nou, deze vrouw is degene dat vraagt me om dit om te doen. En dat was wat ik zeg. You come here out. De problematic situatie is dat je come here out, omdat jullie maakmensen gaat zeggen, luister nou, deze ramlige boodschappenperson vraagt mij de vrouw om te mailen om dit te vragen, oké? En ik heb de document aan de vrouw gekregen en ik heb het aan die vrouw gegeven, oké? Oh my god. Ik bedoel, seriously, waarom ben je en waarom heb je dat positie, voor Gods sake? Dus jullie maakmensen komen hier best wel uit. De rechter gaat zich de loog en deceptiveness, want ze gaat even bekijken om de e-mail van de vrouw naar deze organisatie. Hoeveel mensen hebben de e-mail geaccessen en dat soort van dingen. En kom achter. Ik bedoel, dames en heren, moet je kijken. De rechter zegt, nee. Dit is te ver gegaan. Geen succes voor een Crave. Omdat een Crave, een tweeling, een Lea, de Lea had de moeder van de moeder van de vrouw informatie. En deze zijn de mensen dat moet je beschermen. Je wordt niet beschermd als je hebt zulke mensen in een organisatie, institution. Ga je informatie even access en doorgeven aan een andere persoon. Omdat ze denkt dat jij bent niet goed genoeg voor je gebeurt. Je gebeurt rechten. Oké? Dus de geheim is nou out. En mensen gaan nou echt weten wat is daar gespeeld. Oké? En de waarheid komt uit van wekens door. Een heleboel mensen gaan nou recognize Jesus. Dat is gewoon verschrikkelijk. De vrouw kind. Dames en heren. Het ging zo ver. Dat de vrouw ging even de hele dingen onderzoeken. De afval gaat laten zien. Luister, iemand heeft je naam. Één naam van je paspoort of je informatie weggehaald. Dat is waar de problemen komen in. Omdat iemand anders zit aan dit naam. Zo komen we daarachter.
En de vrouw is de Verenigde Staten verlaten in 2019, komt terug naar Nederland en de kind is vermist. De vrouw heeft een kind voor hoeveel jaar nou niet gezien. Dus je weet dat dit gaat hoger dan de normale kleine criminalen. Oké. Ja, hoor je dit? Ja, gingen boven de hoofd van de normale criminaal. Oké. Dus de kind, die vrouw met alle onderzoek en whatever en probeer. Ze had niet geweten dat de ziek boodschap vrouw en de criminal man zal haar kind, je kind, een vrouw kind, even en de vrouw kind. En verstruiven de documentatie. Gaf het aan iemand anders in Nederland om te komen. Dit is een corruptie, dames en heren. Dat gebeurt in Nederland zonder dat jullie weten. Oké? Er is corruptie. En hier kan ik niet tekenen. Oké? En wanneer je kan achter een vrouw kind gaan, dan ben je mentally disturbed en ziek. Je moet in een richting gaan. Oké? Je kan niet gewoon bepaald voor een andere persoon leven, omdat je wil je leugens onder de tapijt even gaan vegen. Oké? Een kind, een innocent kind, dat heeft niks mee te maken met Nederlands. De kind is een American. Niks mee te maken met Nederlands. Is gewoon kwijt. Omdat jullie wil de waarheid niet verteld. En de vrouw heeft gevraagd om een onderzoek te doen. Als iemand in Nederland woont met deze naam, het is niet de persoon, omdat de persoon is vermist. En jullie verbruik ik onder de tapijt. Dames en heren, maak mensen, de waarheid komt uit. Jullie krijgen hulp. Een scorpion wordt ontslagen. Mensen gaan nou recognize jullie that had some sort of a connection met a scorpion creates some sort of a chaos voor jullie maakmensen op de workfloor. Die wordt ontslagen. Succes voor jullie. Succes voor jullie maakmensen. Dit is zo mooi. Ik zie past life. This is so it says past life mensen of vrienden en kennis. Weet je, soms kom je tegen mensen en je hoort thuis bij de mensen. Succes. Deze mensen gaan je helpen. Je wordt succesvol overkomen. Iemand dat ze mag even gebruiken in een verkeerde manier. Succes. En this is like huge succes. Je gaat staan stevig op je schoenen om even wat is voor jou om te krijgen. Oké, dat is goed. In de eerste week voel je zo, het zegt, ik weet het niet, dit is gewoon te veel, maar doorgaan. Ga eens even uitzoeken. Vraag voor hulp doorgaan. Van wekens dat in de derde week van je verjaardag maakt mensen niet vergeten. De derde week in augustus begin je verjaardag. Komt heel veel volmachten van abundance. Oké, dat is goed. En de laatste week van augustus de zon. Je wordt succesvol. 2 keer de zon in de laatste weken van augustus. Je overkomt heleboel obstakels dat was creëerd voor jou. Omdat de waarheid, de dadelijkheid over wat is gebeurd komt nou uit. Maak mensen, ik hou van jullie. Ja, ik vind maak mensen zo leuk. Omdat jullie zijn met Neptune, yes, Neptune, Mercury. En maak en tweeling hebben hetzelfde steun door de planeet van Mercury. Oké? En dat is zo goed, omdat de collaboration met jullie twee is positief. Communicatie. Mercury is over communicatie. Oké? En positieve communicatie. Als je bekijkt schrijftenaar of kunstenaar zo. Die is tweeling of maag. Oké? En daarom maag en tweeling mensen kan zo goed omgaan. Samenwerken. Als je zoekt samenwerken, kies voor tweeling mensen. Oké? Als je komt op de 2 weken van je verjaardag, this is so positive. This is so positive voor jullie. Ik ga jullie wensen een zeer fijne maand. Namaste, tot volgende keer.